Hallo, daar zijn we weer. Dit is onze eerste vlog in het nieuwe jaar 2019 en we gaan het hebben over 2018. Want vandaag zijn de woningmarktcijfers bekend geworden en dat is altijd een belangrijk verhaal voor makelaars en voor de hele woningmarkt. Dan zie je wat er gebeurd is in het laatste kwartaal, maar ook in het hele vorige jaar. Guido heeft erop gestudeerd vandaag en die kan jullie er een en ander over vertellen. Dus Guido Gabriels, die naast mij zit, ik ben overigens Theo Heus, die gaat jullie iets vertellen over het afgelopen jaar en de woningmarkt. Zeker. Ik wil beginnen met te vertellen dat ik iets ga vertellen over heel Nederland. Er zijn namelijk regionaal en zelfs plaatselijk hele grote verschillen. Daar vertelt Theo dadelijk iets meer over. In Nederland zijn de huizen afgelopen jaar weer een stukje sneller verkocht. Namelijk binnen 38 of 39 dagen. Ten opzichte van 15 dagen een jaartje eerder. Dat is toch wel een flink stuk sneller. Mm-hmm. We zien dat het aanbod op dit moment weer wat aan het stijgen is. Dat is positief, dus er zal weer wat meer keuze zijn in de nieuwe huizen. Al zien we dat nog wel alleen in de grote steden terug. Ja. We zien dat afgelopen jaar dat er 8% minder huizen zijn verkocht dan een jaar eerder. En dat heeft vooral te maken met dat er minder nieuwe huizen te koop zijn gekomen. Doordat er minder keuze was, zijn de prijzen gestegen. En dat is gemiddeld gezien met een procent of 10 voor het hele land. Mm. Nou, ik ben wel heel benieuwd hoe dat het nieuwe jaar zal zijn. Maar volgens mij weet jij juist daar weer iets meer over. Ja. Nou, daar kan ik wel iets over vertellen. Het is ook regionaal heel erg verschillend. We kennen regio's waar de helft van het aanbod bestaat uit grote vrijstaande huizen. En daar weten we al van dat een moeilijk verhaal wordt, dat daar niet heel veel kopers voor klaarstaan. En dat is ook een beetje in lijn met wat we vorig jaar al eens een keertje verteld hebben daarover. Daar kun je ons blog ook trouwens ook over teruglezen. Maar voor het komend jaar verwachten we nog wel weer een prijsstijging van ergens tussen de 4 en de 7%. Als ik de voorzitter van de MVM mag geloven die dat in zijn persbericht heeft verteld. Toch ook nog wel een lichte daling van het aanbod in zijn totaliteit. Dus dat zal gelijk blijven tot een daling van maximaal 5% in het aanbod. Dus de keuze wordt dan misschien nog wel iets kleiner, alles bij elkaar. Ook regionale verschillen, doordat er in sommige regio's heel veel gebouwd wordt, nieuw gebouwd wordt, en in andere regio's juist niet of juist veel minder. Ja, dat is best, dat maakt best een groot verschil. Dus wil je het weten over jouw regio en wil je weten hoe het precies bijvoorbeeld in je gemeente zit of zo, je kan ons altijd eventjes bellen, appen of mailen en vragen naar de overzichten. Die kunnen we je zo ter beschikking stellen. We schrijven nog een blog, we sturen nog een e-mail nieuwsbrief en daar komen de gratis downloads allemaal in te staan. Dus wat dat betreft kun je er ook gewoon op wachten en komt het langs. Of check even onze site en kijk of je je in kan schrijven voor onze nieuwsbrief als je dat nog niet hebt gedaan. Nou, dat in ieder geval voor de komende periode en de woningmarktcijfers. We gaan een mooi jaar van maken, denk ik. Dat gaan we zeker doen. In ieder geval alvast weer bedankt voor uw aandacht en tot de volgende. Dag! Tot ziens!